De Heer is mijn herder, niets kom ik tekort. Hij laat mij weiden op groene velden. Hij brengt mij een water waar ik kan rusten. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Vrede zij u. En met uw geest. Broeders en zusters, het ad limina bezoek is niet zomaar het opstellen, het bespreken van een aantal verslagen over onze bisdommen of papers over de beleidsterreinen van de bisschoppenconferentie. Maar het gaat vooral om een bedevaart. Een bedevaart ad limina naar de graven van de apostelen Petrus en Paulus. Petrus, de eerste drager van het Petrusambt. Paulus, de apostel van de heidenen. We staan nu bij het graf van de heilige Petrus, de eerste drager van het Petrusambt, het fundament van onze kerk. Bidden we Petrus om zijn voorspraak voor onze katholieke kerk in Nederland, die ook de laatste jaren weer zo geleden heeft als gevolg van de coronavirus-pandemie. Dat alles wat wij doen voor de evangelisatie en de re-evangelisatie op zijn voorspraak rijkelijk mag worden gezegend. Broeders en zusters, belijden we onze zonden. Bekeren we ons tot God om de heilige Eucharistie goed te kunnen vieren. Ik belijd voor de almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek de heilige Maria altijd macht, alle engelen en heiligen, en uw broeders en zusters, om mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven. Amen. Heer, ontferm je over ons. Heer, ontferm je over ons. Christus, ontferm je over ons. Christus, ontferm je over ons. Heer, ontferm je over ons. Heer, ontferm je over ons. Laat ons bidden. God, je hebt in apostel de heilige Petrus de sleutels gegeven aan het Rijk der Hemelen en hem de macht verleend om te binden en te ontbinden. Laat zijn voorspraak ons tot hulp zijn, zodat wij bevrijd worden uit de banden van onze zonden, door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest God, door de eeuwen der eeuwen. Amen. Uit de eerste brief van de heilige apostel Petrus. Dierbaren, de oudsten onder u vermaan ik. Oudsten evenals zij en getuigen van het lijden van Christus. Tevens deelgenoot van de heerlijkheid die geopenbaard zal worden. Wijd de kudde van God waarvan gij de herder zijt. Hoed haar zoals God het wil van harte en niet uit dwang, met toewijding en niet uit winstbejag. Speel niet de baas over hen die aan uw zorgen zijn toevertrouwd, maar toon u een voorbeeld voor de kudde. Dan zult ge, als de opperherder verschijnt, de nooit verwelkende krans van de heerlijkheid ontvangen. Woord van de Heer. Wij danken God. De Heer is mijn herder, niets kom ik tekort. De Heer is mijn herder, niets kom ik tekort. De Heer is mijn herder, niets kom ik tekort. Hij laat mij weiden op groene velden. Hij brengt mij aan water waar ik kan rusten. Hij geeft mij weer frisse moed. De Heer is mijn herder, niets kom ik tekort. Mijn schreden leidt hij langs rechte paden, omwille van zijn naam. Al voert mijn weg door donkere kloven, ik vrees geen onheil, waar gij mij leidt. Uw stok en uw herderstaf geven mij moed en vertrouwen.
De Heer is mijn herder, niets voor mij te kort. Gij nodigt mij aan uw tafel tot ergernis van mijn bestrijders. Met olie zalft gij mijn hoofd, mijn beker is overvol. De Heer is mijn herder, niets voor mij te kort. Voorspoed en zegen verlaten mij nooit, elke dag van mijn leven. Het huis van de Heer zal mijn woning zijn, voor alle komende tijden. De Heer is mijn herder, niets kom ik te kort. Gij zijt Petrus, en op deze steenrot zal ik mijn kerk bouwen, en de poorten der hel zullen haar niet overweldigen. Alleluia, alleluia, alleluia. De Heer zij met u. En met uw geest. Lezing uit het Heilige Evangelie volgens Matthäus. In die tijd toen Jezus in de streek van Caesarea van Filippus gekomen was, stelde hij zijn leerlingen deze vraag. Wie is volgens de opvatting van de mensen de mensenzoon? Zij antwoorden, sommigen zeggen Johannes de Doper, anderen Elia, weer anderen Jeremia of een van de profeten. Maar gij, sprak hij tot hen, wie zegt gij dat ik ben? Simon Petrus antwoordde, gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. Jezus hernam, zalig zijt gij, Simon, zoon van Jona, want niet vlees en bloed hebben u dit geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemel is. Op mijn beurt zeg ik u, gij zijt Petrus, en op deze steenrot zal ik mijn kerk bouwen, en de poorten der hel zullen haar niet overweldigen. Ik zal u de sleutels geven van het rijk der hemelen, en wat gij zult binden op aarde zal ook in de hemel gebonden zijn, en wat gij zult ontbinden op aarde zal ook in de hemel ontbonden zijn. Woord van de Heer. Wij danken God. Broeders en zusters in Christus Jezus, onze Heer. Toen ik kambelaan was in Blerik, dat is nu alweer zo'n 37 jaar geleden, heb ik zoiets een vrouw voorbereid op het ontvangen van de doop. En was met het oog op haar huwelijk met een jongen die we nog net uit de gevangenis was ontslagen. Ik was dus wel in een mooi milieu verzeild geraakt. Tja, en ik had ook nog de beginnersfout gemaakt om die catechese bij hen thuis te geven. En wat wil het geval, liep een grote hond rond met schuimende bek. Blaffend liep hij in rondjes om ons heen, met een open muil, met vervaarlijk ontblote tanden. Voelde me dus niks op mijn gemak. Maar toch met enige stemverheffing om me nog verstaanbaar te maken, vroeg ik aan die vrouw of zij bij toeval wist wie Jezus was. Gewoon om een begin te maken met de catechese. Ik had graag aan beide, zowel een meisje aan de jongen, catechese gegeven. Maar de jongen zei, och, dat is allemaal niet nodig. Ik weet alles wel. Nou, dat bleek. Toen die vrouw aarzelde met het antwoord op de vraag wie Jezus was, wijs hij er al voor. Hij zei, Jezus, oh dat weet ik. Dat is die man die met Pasen uit die grot sprong. Ik heb ze verder gewoon thuis, maar op de kapelanie, catechese gegeven. Dat leek me beter. Maar broeders en zusters, de vraag wie Christus is, wie Jezus is,
Dat is de centrale vraag van ons geloof. Daar hangt al het andere van wat we geloven ook vanaf. En u weet, op die vraag worden helaas verschillende antwoorden gegeven. Ook de katholieken. Ze zien Jezus, nou ja, als een heel goed mens. Hooguit een goede pedagoog, een grote pedagoog van de mensheid. Maar ja, wiens leven eindigde in een catastrofe. Door zijn kruisdood, hem toegebracht door zijn vijanden. Nou ja, Jezus die stelt ook die vraag aan zijn leerlingen. Die zegt, ja, de mensen, wie zeggen die zoal dat ik ben? En dan repeteren ze de antwoorden die ze her en der hebben ontvangen. Ja, Johannes de Doper, of een van de andere profeten. Maar dan zegt Jezus rechtstreeks tot hen, maar jullie, wie denken jullie dat ik ben? En dan komt alleen Simon met het juiste antwoord. Gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. En dat antwoord heeft Simon niet uit zichzelf. Dat is hem door God de Vader geopenbaard. Uit wat wij verder nog uit de schrift weten, zouden we aanvullen. Dat heeft God de Vader hem geopenbaard door de Heilige Geest. En daarop geeft Jezus aan Simon ook een andere naam. Petrus, Kefas, rots. Hij is de rots waarop Jezus zijn kerk wil bouwen. Hij is het fundament waarop de kerk staat. En huis moet wel, om te blijven voortbestaan de eeuwen, een blijvend fundament hebben. En dat Petrusambt is dan ook voor paus op paus overgegaan tot de huidige drager van dat Petrusambt, de heilige paus, of de paus Franciscus. Ja, broeders en zusters, vanaf Petrus zijn onder de apostelen vooral hij en zijn opvolgers degene in de hoogste mate de gave dragen van de Heilige Geest. En Jezus brengt dat ook tot uitdrukking. Hij geeft Petrus ook de sleutels van het Rijk der Hemelen. En volgens de Joden tijdens aardse leven, als je de sleutel van het huis had, dan had je ook gezag over dat huis. En zo kan je, wat Petrus ontbindt op aarde, zal ook in de hemel gebonden zijn en omgekeerd. Dat wil zeggen, wat Petrus en zijn opvolgers onder leiding van de Heilige Geest leren over het Rijk Gods, dat zal ook de waarheid zijn omtrent dat Rijk Gods. Broeders en zusters, als dragers van dat Petrusambt zijn de pauzen ook het principe van eenheid voor het geloof in de wereldkerk, zoals de bisschoppen dat moeten zijn in hun eigen bisdommen. En broeders en zusters, die kerk die in Petrusambt haar fundament vindt, houdt onder leiding van de Heilige Geest, die met Pinksteren over haar is uitgestort, tot op de dag vandaag ons de waarheid voor, dat Jezus niet zomaar een of andere profeet is of een heel goed mens, maar de Christus, de Zoon van de levende God. En zoals gezegd, daarmee haakt al het andere samen dat de kerk verkondigt. En we staan hier bij het graf van Petrus, de eerste drager van dat Petrusambt, het fundament van de kerk. Dat is het eerste hoogtepunt van ons ad limina bezoek. Het kan niet anders zijn dat wij als bisschoppen, even trouwens als elke katholiek, op deze plek ten diepste zijn geraakt en ook ontroerd. En datzelfde zal ook bij ons teweeg brengen later deze week vrijdag de ontmoeting met de huidige drager van het Petrusambt, paus Franciscus. Amen.
leggen we dan op voorspraak van de heilige Petrus onze gebeden voor aan God. Bidden we voor de kerk, voor de paus en de bisschoppen en de priesters, dat zij altijd zonder enige terughoudendheid mogen verkondigen dat Jezus de Christus is, de Zoon van de levende God. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor de kerk in ons land. Dat de belijdenis van de apostel Petrus ons ook verkondigd door de heilige Willibrord in de harten van de mensen mag groeien. En dat we in geloof, hoop en liefde mogen groeien en in aantal. Laat ons doen. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor de overlevenden, in deze mis in het bijzonder zijn intentie, voor de overledenen in het vage vuur, dat zij spoedig door God in zijn hemelse heerlijkheid mogen worden opgenomen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Goede God, dit zijn de gebeden die we hier uitspreken, maar verhoor ook de intenties die we in stilte met ons meedragen in ons hart. Laat de heilige Petrus over ons waken als een grote voorspreker, opdat al onze beden worden gehoord en bij u uitkomen. Dat vragen we u door Christus onze Heer. Amen. Amen. Gezegend zijt gij God, Heer van al wat leeft. Uit uw milde hand hebben wij het brood ontvangen. En u dragen wij op de vrucht van de aarde, het werk van onze handen. Maak het voor ons tot brood van eeuwig leven. Gezegend zijt gij God. Gezegend zijt gij God, Heer van al wat leeft. Uit uw milde hand hebben wij de beker ontvangen. Aan u dragen wij op de vrucht van de wijngaard het werk van onze handen. Maak het voor ons tot bron van eeuwig leven. Gezegend zijt gij God in alle eeuwen. Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. O Heer, tot uit uw handen aannemen, tot de glorie van zijn naam, tot de welzijn van onze familie zijn uitkering. Heer, onderricht door uw openbaring, heeft de heilige apostel Petrus u beleden als de levende God en Jezus als uw Zoon. En door uw kracht
heeft hij een glorievolle marteldood getuigenis afgelegd van zijn meester. Wij bidden u, aanvaard in uw goedheid de gaven die uw volk u aanbiedt bij deze herdenking, door Christus onze Heer. Amen. De Heer zij met u. En met de Christus. Verheft uw hart. Wij zetten ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid waardig. Heilige Vader, machtige, eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal. Gij zijt onze herder. Gij laat uw volk niet eenzaam achter, maar blijft het in bescherming houden door uw heilige apostelen. Zo wordt uw kerk geleid door de herders die gij hebt aangesteld om de plaats te bekleden van uw zoon en de kudde voor te gaan die zij wijden. Daarom met alle engelen, machten en krachten, met allen die staan voor uw troon, loven en aanbidden bij u en zingen u toe vol vreugde. Heilig, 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 de Heer, de God der hemelse machten, vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid, hosanna in de hoogte. Gezegend hij die komt in de naam des Heeren, hosanna in de hoogte. Gij zijt waarlijk heilig onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig van deze gaven met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden: neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden: neem deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, en wij beleiden tot verwezenlijkheid dat gij verrezen gezet werd. Zijn dood en verrast, en dank God, bieden wij u aan het levensbrood in de kerk van het heil. Wij danken u omdat u ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo zijn u bij het lichaam en bloed van Christus, en wij smeken u dat we door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt. Eén heilig volk met Franciscus, onze paus en bisschop en allen die uw heilige dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen wij op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met Sint Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, met de heilige Petrus, de heilige Willibrord en met alle heiligen die hier eens leefden in die welbehagen,
waardig bevonden wordt in het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, Almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Laten wij bidden tot God onze Vader, met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef genadig vrede in onze dagen, dat wij gesteund uw barmhartigheid altijd vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle angst en onrust, terwijl wij uitzien naar de zalige vervulling van onze hoop, de komst van onze Verlosser, Jezus Christus. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in de eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heren zij altijd met u. En met uw geest. Wenst elkaar de vrede. De vrede. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld, geef ons de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Het lichaam van Christus beware ons tot eeuwig leven. Amen. Het bloed van Christus beware ons tot eeuwig leven. Petrus zei tot Jezus, gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. Jezus hernam, gij zijt Petrus, en op deze steenrots zal ik mijn kerk bouwen.
Laat ons bidden. Heer, bij de herdenking van de heilige apostel Petrus hebt u ons aan uw tafel genodigd. Met dankbaar hart vragen wij, help ons trouw te blijven aan uw Zoon, want Hij alleen heeft woorden van leven en leidt ons als schapen van uw kudde naar de weide van de eeuwige vreugde, door Christus onze Heer. Amen. De Heer zij met u. En met uw geest. De naam van de Heer zij gezegend. Van u af tot in eeuwigheid. Onze hulp is in de naam des Heeren. Die hemel en aarde gemaakt heeft. En zegene u, de almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat nu allen heen in vrede. Wij danken God. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is ter hel, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit in aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zullen komen oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het leven.